Het wie hield een hele toer om de sluizen open te krijgen. Het wetter wie sterker als de mensen en het pijl moest daarom even onpast worden. Pommeranten op de boot moesten geduld van op dit wichtige moment. Ik denk tegenwichtig, want het is nou de teruggaande route in feite van Appelskeer en Lauwersmakgebied. Er zit nou een verbinding in. Nou, we weten dat watersport voor Friesland wichtig is. Voor dit gebied is het toerisme van groot belang. Dit is een fantastisch mooi gebied wat echt mooi ontsluiten wordt, ik voor de watersport. Dus ja, het is nou ik aan de ondernemers de grote uitdaging om je mind wel wat van te maken. Goeie vaart. Dank u wel. En dan is het Safir. Na jaren van strijd komt de eerste boot uit het Polderhaardkanaal. Het doel is dat er nou volle meer watertoeristen naar dit gebied komen. Het moet een soort inkomsten opsmieten voor de ondernemers in de regio. Het kanaal is likwijls nog net helemaal klaar. Er wordt nog wel uitgebaggerd, er moet nog aan kaden gewerkt worden, er moet nog aan diverse kunstwerken, de bruggen, gewerkt worden. Maar feitelijk, en dat was ook een eis van alle subsidianten, en die zitten nu ook op de boot, die hebben het ook mogelijk kunnen maken dat we hier nu kunnen varen, dus technisch bevaarbaar, wil zeggen dat er nu feitelijk boten door de sluizen over het water vanaf de Nieuwe Vaart naar Nijbeets kunnen varen en naar de Veenhoop of vanaf de Weide de Veenhoop in richting Nieuwe Vaart. De doorgang is een feit.